Vandaag in het Oude Noorden. Een wandeling met Dennis en papegaai Sita. Carlien vertelt over haar interieurpsychologie. Tips van Noordelingen over de wijk. Leen Slosser leerde voetballen met Koen Moulijn. En we laten de geschiedenis van straatvoetbal zien. Iedereen in het Oude Noorden kent Dennis en zijn papegaai. Ze wonen gezellig samen met drie generaties familie. We hebben hem nu bijna 36 jaar. 37 jaar. Ja, 37 jaar. Is ze echt onderdeel van de familie? Ja, tuurlijk. Tuurlijk. Mijn vader's broer. Die zei dat hij voorgoed naar Suriname gaat. Die zou gewoon weggaan. Maar die zou ook die papegaai meenemen. Mijn moeder had gevraagd, zegt, wat ga je met die papegaai doen? Hij zegt, ik neem ze mee. En waarom wilde jouw moeder hem hier houden, de papegaai? Ja, omdat mijn moeder dat we hem leuk vonden. Wij, toen hij klein was, vond ik die papegaai ook leuk. We gingen altijd, toen we bij mijn vader's broer gingen, bij mijn oom. Nou, vond ik hem leuk. Zegt hij, dus mijn moeder had aan mijn oom gevraagd, zegt hij... Als jullie weggaan, wat gaat er met de papegaaien gebeuren? Hij zegt, ik neem hem mee. Een week voordat hij wegging, hij zegt, tegen me, had mijn moeder gebeld, kom maar die papegaaien halen. Vond je dat niet spannend toen je klein was, zo'n papegaai op je schouder? Ja, tuurlijk. Ik vind het altijd spannend. Ik vind het leuk zo. Mijn oudste zoon die houdt zich en die heeft altijd op hen gehouden. Ja. Dat zei, die is er niet meer, dus ja, dan gaat hij bij ons. Bij mijn andere broer gaat hij ook. Maar bij hem ging hij meester, dat was de meester. Want ze gewoon, ja, ik laat hem af en toe die foto's zien. En wat nou als Sita doodgaat? Ja, moeilijk toch? Als iemand doodgaat, is het altijd moeilijke tijden. Maar ja, wat moet je doen? Je kent je pijn, ja, dat is moeilijk, maar ja, ze gaat echt niet dood. Ik heb een probleem met mijn broer al, dus... Die met je broer? Joop Ledis. En die heeft hier ook gewoond? Ja, we hebben van klein niet allemaal groot gewoond. Met z'n negenen? Ja. Hij woonde alweer apart, maar we hebben een goede band gehad. We hebben leuke tijden gehad, dus ja. En praat je wel eens met haar over je broer? Ja, dat klopt. Ik laat hem af en toe bij die dingen zijn beeld zien. Sinds het overlijden van broer Cyril in 2008 zit papegaai Sita vooral op Dennis' schouder. Iedereen is dol op haar, maar Sita zelf is behoorlijk kritisch in wie ze wel of niet aardig vindt. Doe maar aan deze kant dan. Deze kant? Ja, dat is ook wel. Want ze bijt meisjes toch, zei je? Ja, maar als je niks doet, dan bijt ze niet. Ze bijt niet iedereen, niemand die ze kent. Ik durf er niet echt aan te kijken. Goed, bent u niet een beetje jaloers op uw zoon, zodat ze u bijt en tegen de... Nee, soms schreeuw ik, want het maakt een herrie als ik ze nu wat te horen. Dan maakt hij zo'n herrie dat hij niet kan horen. Dan zeg ik hij slaat, dan wordt hij boos. En u bijt ze ook? Ja, kijk, van bloed. Soms hier, blijft hij beter hier, soms kijk hier. Neem alle pijlen mee. En als ze vragen waar je naartoe gaat, als je naar buiten gaat, vraag in hun stand, waar ga je naartoe? Papa, waar ga je? Papa, waar ga je naartoe? Nella lacht ze uit. Nella lacht ze gewoon uit. Iedereen in de familie Somaru zorgt voor elkaar. Sita is een lucky bird. Ze eet met jullie mee ook? Ja, ze krijgen gewoon zonnepitjes. Maar als wij gaan eten, dan krijgt ze patat of wat gekocht is. En doet ze dit alleen bij u of bij de hele familie? Nee, alleen bij mij. En gaat Sita wel eens mee naar je werk? Ik heb hem een keertje meegenomen. Ja. Wist je baas dat? Nee, dat vertel ik ook niet.
Jacqueline Kotman tilt haar werk als interieurstylist naar een ander niveau. Een dieper niveau vooral. Daarom noemt men haar ook wel de interieurpsycholoog. Ja, zo word ik genoemd. Ik vind het zelf ook wel heel grappig, want ik ben natuurlijk geen psycholoog. Maar ik heb wel heel veel coaching ook vroeger in opleidingen gehad. En ja, dat is wat ik eigenlijk het belangrijkste vind. Ik ga hier als een soort stappenplan te werk als mensen binnenkomen. En de eerste stap is heel veel vragen stellen. En heel veel, ja, proberen mensen te doorgronden en een duidelijk beeld te krijgen van hoe mensen leven, wat belangrijk voor ze is. Zijn ze opgeruimd? Houden ze van slordigheid? Houden ze van strak? Materiaalkeuze? Hebben ze huisdieren? Nou ja, dat kun je zo ver trekken als je zelf wil. En dan krijg ik een goed beeld en dan kan ik mensen ook echt helpen. Carlien's bedrijf bestaat sinds 2009. Voor die tijd deed Carlien eerst heel ander werk. Ja, ik heb een hoop gedaan. Waaronder aerobiclessen, gymnastieklessen, columns geschreven. Van alles. En toen ben ik op een gegeven moment bij mijn broer gaan werken. Die had DAD, Digital Art Design. En dan liep ik mee en ik gaf natuurlijk mensen advies. En hij zegt, je hebt met name voor kleurgebruik heel veel aanleg. Hij zegt, nou, die bood me dus een vaste baan aan. En toen ben ik 10 jaar bedrijfsleider geweest in de winkel. En veel inrichtingen gedaan. Alleen ja, hij ging naar Italië. Dus het was afgelopen. En toen heb ik een paar jaar eigenlijk, ben ik zoekende geweest. En toen heb ik in wat meubelzaken gewerkt. En dat vond ik echt verschrikkelijk. Ja. En toen dacht ik... Wat vond je zo verschrikkelijk eraan dan? Bij de ene mocht ik geen advies geven. Dus mocht ik alleen maar een beetje rondlopen. Bij de ander mocht ik wel advies geven, maar wel gelijk orders schrijven. Ik mocht geen offerte maken. Ik mocht er niet over nadenken. Ja, dat is niet mijn manier van werken. Dus 4 jaar geleden, toen had ik iets van, ik ga het zelf doen. En mijn man was daar, die viel bijna van zijn stoel. Van, heb je haar weer? Ja, ik vind het superleuk. Maar hij vond het eng? Nou, hij is van meer van zekerheid. En het is natuurlijk een hele onzekere tijd. En ik ben ook niet meer de jongste. Maar ik heb er geen spijt van. Het gaat heel goed. Interieurpsychologie blijkt vooral handig voor klanten met vaste verkering. Je hebt altijd met twee meningen te maken. En dat moet samengevoegd worden. De ene keer gaat dat beter, denk ik, dan de andere keer. Het kan natuurlijk ook vrij onverenigbaar zijn. Ja, ik heb toevallig pas het huis van mijn zoon gedaan en mijn schoondochter. En die dachten van tevoren dat ze op één lijn zaten. Maar dat bleek niet helemaal. Die hadden toch best wel veel discussies. En hij kan heel eigenwijs zijn en zij is een friezin, dus die kan dat ook. Nou ja, en daar heb ik echt geprobeerd om te laten zien van, oké, je kan een houten tafel nemen, maar zet daar een ander soort stoeltje bij als je het strakker wil hebben. En dan ga je compromissen zoeken. Dus misschien zouden we kunnen kijken dat we die zwarte vaas daar neerzetten. En dat tafeltje aan deze kant. Of je zet daar een hele grote plant neer. Een hele prachtige palm. Iets heel wat de lucht in gaat. Zat jij erop te wachten, dat advies? Of dacht je, ik wil het zelf doen? Nou, ik dacht, we doen het gewoon zelf. Totdat je erachter komt dat het niet altijd even soepel loopt. Dus we hadden nog wel wat meningsverschilletjes achteraf. En toen dachten we, nou, misschien moeten we anders toch mijn moeder maar gaan vragen. Of die wat kan helpen. Maar noem eens een voorbeeld van een meningsverschil. Je komt in zo'n interieurwinkel. Nou ja, met de eetkamerstoelen. Ik had toch een ander gevoel van een eetkamerstoel dan Sitske dat had. Ik vond het met metalen poten, vond ik er wel netjes uitzien. En zij vond het echt verschrikkelijk lelijk. Maar ja, en dan kom je erachter, als je dus 6 stoelen moet nemen, is ook niet goedkoop, dat het wel even een moeilijke keuze wordt. Ja. Want kijk, als iets 100 euro kost, dan zeg je dat mooi, dan prima. Ja. Maar als je 1000 of 2000 euro uit moet geven, ja, dan wil je toch dat je er heel blij mee bent. Ligt jouw hart dan eigenlijk misschien minder bij interieur, maar meer bij het helpen van mensen en het kloppend maken? Ja. Ja, ik heb altijd door mijn hele leven lang eigenlijk, ben ik altijd wel bezig geweest met een of andere vorm van iemand iets leren of helpen. Ik had toevallig afgelopen weekend mensen en daar had ik een advies mee afgesproken. En toen belde zij van, ze zeggen, ja, het gaat niet door, want we hebben gewoon echt geen budget. Maar het waren hele leuke mensen, dus ik zei, ja, kom gewoon, weet je. Ik wil jullie gewoon helpen, want ze kwamen er niet uit. En
Nou ja, dat wordt natuurlijk ook heel erg gewaardeerd. Maar ik vind het ook leuk. Wat vind jij van het Oude Noorden? Wat valt er voor leuks te doen in het Oude Noorden? Ja, nou ja, wij gaan voor onze vrije tijd, zoals bijvoorbeeld zoals vandaag, zoals zaterdagmiddag, dan gaan wij ook gewoon even de Zwartjansstraat op. Toevallig kijken we dan voor een paar nieuwe shirtjes, een paar broekjes. Ik kom uit Zwijndrecht, geboren Rotterdamse. En ik kom naar het Oude Noorden voor het kooppunt. En natuurlijk heel veel kunst en mode. Ik vind nu zelf, voor echt mensen die van mode houden, vind ik Zwaanzals wel echt heel erg tof geworden. Het is gewoon genieten van de omgeving om je heen. Dus je gaat gewoon de straat op en je kijkt naar de gebouwen die er staan. Ja, leuk. Ik vind dat je heel veel lekkere restaurantjes hebt, van alles wat. Alles op loopafstand. Leuke winkeltjes en heel divers. Echt heel veel verschillende mensen. Ja, en wat wij doen is natuurlijk vaak een biertje en een wijntje drinken. Hè? Dat is natuurlijk onze gezelligheid. Je hebt hier gezellige terrasjes en je zit ook relatief dicht bij het centrum. Kijk, ga je voor je vrije tijd besteden naar het Oude Noorden en wil je gaan bowlen of weet ik veel wat, actie. Ja. Dat is dan misschien wat minder goed te vinden. Echt lekker voor je boodschappen vind ik sowieso de Zwartjansstraat. Daar ging ik altijd met mijn oma overheen, die jaar 5 was, aan de hand. En dan gingen we daar heel de dag vertoeven. Verse producten halen en dan s'avonds lekker koken. Onder het genot van de muziek die jij dan lekker thuis maakt. En dan ben ik lekker eten aan het maken. En dan ontvangen we vaak vrienden, ook veel mensen uit de buurt. Ja, dus we vermaken ons perfect. Meneer Slosser is geboren en getogen in het Oude Noorden en speelde jarenlang voetbal met goede vriend en Feyenoord-legende Koen Moulijn. Meneer Slosser, u bent hier in de buurt geboren? In de Wolstraat, inderdaad, ja. Hoe lang heeft u hier gewoond? Ik heb in de Wolstraat gewoond tot 1943. En u heeft hele speciale herinneringen aan de Bloklandstraat? Bloklandstraat, dat is dus alles. Waarom is dat alles? Daar ben ik opgevangen. Ja, mijn vader en moeder zijn toen gescheiden. En Piet en heeft zijn moeder, dat was gewoon mijn tweede moeder en mijn derde en mijn vierde moeder. Daar gebeurde alles. En ook bij Koen thuis. Ja, huiswerk was er vroeger niet, want je leerde dus op school. Ik zat in de Jensiestraat op school, dat is dus bij de Tollestraat. Na school om 4:30 buiten, dan was het tot een uurtje of 6 voetballen. Eerst van school naar huis, even zeggen dat je er nog was. Voetballen en dan weer eten en naar de Bloklandstraat. En dat voetballen, hoe moet dat voor me zien? Waren dat 3 jongens, waren dat er 10? Dat waren er meestal een stuk of 16, 18. En dan was het wat vroeger gebeurde poten. Dus dat was het ene voetje voor de andere zetten zo. En degene die onder lag, die moest het eerste kiezen. Maar Koen was meestal het laatste aan de beurt. Maar die werd niet zo snel gekozen? Nee, die werd niet gekozen. Die liep te pingelen. En hij was te klein. En hij werd weggezet. Maar ja, die werd ook een jaartje of 11 op een gegeven moment, toen wij 14 waren. En toen kregen we van Koen voetballes natuurlijk. En toen hadden jullie door van, die moeten we in de gaten houden. Die moesten we in de gaten houden. Want, Koen zijn vader die maakte dus de ballen. En Koen die was zo behendig op de deur dat die kwam aanlopen. Die gaf een tikje tegen het stoeprandje aan. En dan sluitte die bal achter je weer terug. En Koen die ging dan over het stoeprandje heen en dan had hij hem weer. Nou, en ik stond tegen in dat kool. Daar heb ik jarenlang... U was de keeper. Ik was de keeper. Kijk maar naar mijn vingers. Alles is krom en er is niks meer heel. Jongens die ook merendeel uit de Bloklandstraat komen. Het wijkelftal van het Oude Noorden. Ja, in het begin van de jaren 50. Henkie Hoogkamer, die hebben naderhand ook nog wel reunies georganiseerd. Allemaal Eversen, Piet Valerius, Koen Moulijn, Henkie Kranendonk, Jan Valerius, die is later beroepsvoetballer geworden bij ADO. U staat hier niet tussen? Nee, ik was toen nog klein.
kleine, die had het allemaal voor elkaar met die drummelbeentjes. Ja, die ging, dat was tussen je benen door, achterlangs, op zijn Engels, wat wij dan zeggen, op je hakkie eroverheen. En nou, dan hoorde ik een knal naast me horen en daar stond ik echt verjoken tegen dat muurtje aan. Want dat was niet de oude. Die kon echt voetballen, die jongen. Met weemoed kijkt meneer Slosser naar zijn oude wijk, waar alles zo veranderd is. En dan stond er hier op die hoogte stond Feyenoord. Ja, maar dat was aan de andere kant, want aan deze kant waren allemaal bedrijven. Koen die ging naar Feyenoord toe en dan was het elke zondagmiddag. Was er een vijje in de Korte Blokkenlandstraat. Enkel zijn moeder ging niet mee, want die is nooit bij Koen geweest naar het voetballen. Maar de hele familie Molijn en Vos en Van der Meer en Eversen, alles ging dus met de speciale tram gingen we dus naar de Kuip. Nou ja, en toen op een gegeven moment, nou ja, toen kregen we het bericht dat Koen dus... Is overleden in 2011. Was overleden, ja. 4 januari 2011. Hoe was dat voor u? Ja, het was erg natuurlijk. Het ergste was dat je er niet heen mocht. Want het was alleen maar voor genodigden. En ik kan dat wel begrijpen van Adrie, van zijn vrouw. Want er waren er dus zoveel. Maar hij is in wezen in besloten kring is die gecremeerd op Hofwijk. Nou, dit is het oude Noorden niet meer. Echt. Schitterend. Er is in het Oude Noorden al heel veel gebouwd, gebeurd en ook weer afgebroken. En daar is veel over te vertellen. Daarom elke week een stukje wijkgeschiedenis in een notendop. Het Oude Noorden kent een rijke geschiedenis van jongeren die op de straat hangen. De wijk heeft altijd vol met kinderen gezeten. En die zijn vanaf het begin van de wijk aan het voetballen geweest. Voetballegendes zoals Koen Molijn, Faas Wilkes en Wim Jansen kwamen dan ook niet uit het niets. Ze groeiden op in een ware voetbalcultuur. In vroegere tijden was straatvoetbal echter wel illegaal. En moesten de kwajongens op hun hoede zijn voor de politie. Dan stond er op de hoek een ventje op de uitkijk. En mocht de bal toch afgepakt worden door een diender... dan had er altijd wel iemand een nieuwe. Soms werd de oude zelfs teruggejat als de agent niet oplette. We hebben het trouwens ook over een tijd waarin echte ballen te duur waren. Er werd bijvoorbeeld gevoetbald met een bal van papier en elastiek. Of een tennisbal. Daarmee leerde Koen pingelen. Voetballen in het Oude Noorden ging ook verder dan gewoon een balletje trappen tegen een muurtje. Bijna elke straat had wel een eigen clubje. In de Vinkenstraat had je de Pechvogels, je had Klein Arsenal, noem maar op. Faas Wilkes was een van de heren Frankenboys. De clubs speelden tegen elkaar in competities. De winnaars kregen medailles gemaakt van folie, die blikkies werden genoemd. Het meest prestigieuze toernooi was wel de zomercompetitie. Die werd gespeeld op het grasland, waar nu het Noorderkanaal stroomt. Gijs kent de wijk als geen ander. Ik vind het toch beter dat je zorgt voor de mensen die voor jouw straat of wijk kiezen. En daar gaat, vind ik, een hoop mis. Louisa heeft heimwee en Edwin houdt van klussen. Ja, dit is dus eigenlijk het resultaat van jaren verbouwen. Dat en meer volgende week in het Oude Noorden.